Coronabesmettingen lopen op in de Zeeuwse verpleeghuizen, waar de vierde golf harder aankomt bij het personeel dan de vorige. Nu staan er geen bloemen, er is geen applaus, want zij moeten het wel doen. Hè? Zij maken het overlijden van heel dichtbij mee. Zij moeten de familie te woord staan. En verder in het nieuws vandaag. Forse stijging prijzen voor eten en energie. En Pieter Zeeman kan bijna gaan verhuizen. Goedenavond. Net als ziekenhuizen kampen verpleeg- en verzorgingshuizen met coronadrukte. Afgelopen week raakten daar 166 bewoners besmet met corona. De week ervoor waren dat er 115. De instellingen moeten nu alle zeilen bijzetten om de benodigde zorg te kunnen blijven leveren. Zoals bij zorggroep Ter Wil, waar enkele tientallen bewoners besmet zijn. Beelden in Goes bij zorggroep Ter Wil. Werden ze hier vorig jaar ook al fors getroffen door veel besmettingen. Nu is het opnieuw raak. We hebben natuurlijk gezien dat het ons eigenlijk ook weer een beetje overviel. Het aantal besmettingen nam heel snel toe. En aanvankelijk leek het of de bewoners er niet zo heel ziek van werden. Dat dat toch wat milder was dan vorig jaar. Maar die mening moeten we weer al bijstellen, want er zijn toch ook bewoners flink ziek en er zijn ook weer al bewoners overleden. Allereerst zijn natuurlijk de verpleeghuisbewoners vorig jaar in een van de eerste groepen waren. We begonnen met vaccineren bij de ouderen. We weten allemaal dat het vaccin in werking wat af ging nemen en dat het immuunsysteem van ouderen ook wat slechter werkt. Waardoor hier eigenlijk ook de besmettingen weer heel snel toe konden nemen. De boosterprik is hier inmiddels uitgedeeld. Maar als dat eerder was gebeurd, had dat volgens Traas veel leed kunnen voorkomen. Dat deden ze bijvoorbeeld in België al eerder. Dat had ik eigenlijk ook liever 2 maanden eerder gehad. Dan hadden we hier nu waarschijnlijk niet gestaan. Ook veel personeel is ziek. En dat geeft veel extra georganiseerd, want alle handen zijn nodig. Ja, het is alle hens aan dek. Ik heb van het weekend ook hier, dan ga ik even lunchen met de medewerkers, dan steek ik ze hard onder de riem. Want zij moeten het wel doen. Hè? Zij werken de hele dag in zo'n heel warm pak. Zij maken het overlijden van heel dichtbij mee. Zij moeten de familie te woord staan. Ik denk dat we met z'n allen, dus nu staan er geen bloemen, hè? Er is geen gebak, er is geen applaus. Maar laten we vooral de zorg op allerlei manieren zo goed mogelijk ondersteunen. Slaapt u nog goed? Gelukkig wel, maar ik word wel regelmatig 's morgens heel vroeg wakker. En ja, dan ga ik er toch aan liggen denken hoe het allemaal moet. En aangeschoven is Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, we hoorden het net, hè? Dit alles had voorkomen kunnen worden als die boosterprik eerder was gezet. Ja, dat is frustrerend. Ja, dat is het zeker. Maar er is wel één klein lichtpuntje. Er wordt hier namelijk op een andere manier de prikken gezet voor deze groep, voor deze ouderenzorgpersoneelgroep. Wat ze gaan doen, ze gaan die prikken zetten in de ziekenhuizen en dat gaat dus niet meer via de GGD. Ja, en dat betekent dat het weken sneller gaat. Maar ja, je hoorde het net ook al in het filmpje, het moet ook. Want het ziekteverzuim is enorm. Je hebt het over 10% tot 15% bij de ouderenzorg. Terwijl dat in een normale situatie 5% is. Dus er moet wat gebeuren. Ja, en ze zeggen, we leveren onze zorg nog steeds, maar zeker wel aangepast. Alleen niet op de momenten waarop dat gebruikelijk plaatsvindt. Dus soms is het zo dat we dat op een ander moment op de dag, dus dat iemand gewend is om 's ochtends een douchebeurt te krijgen en dat we nu dat pas 's middags kunnen doen. En soms is het ook op een andere manier dan dat iemand gewend is. Dus dat we bijvoorbeeld normaaliter iemand dagelijks ook douchen. En dat we nu zeggen van ja, het lukt echt niet elke dag. We doen het nog maar 3 keer per week en de andere dagen doen we een wasbeurt. Ja, Marieke, dit is de situatie in de verzorgingshuizen. Dan eventjes naar de ziekenhuizen. Want het ADRZ heeft het personeel vanmiddag bij elkaar geroepen om ze bij te praten over code zwart. Dat is die situatie waarin alle zorg wordt uitgesteld. Wat betekent die bijeenkomst eigenlijk? Nou, dan wordt het personeel verteld wat er gaat gebeuren inderdaad als code zwart ingaat. En bij code zwart wordt gekeken wie mag er bijvoorbeeld nog wel naar de IC en wie niet. Nou, dat betekent dat heel veel personeel op dat moment een andere functie krijgt. Zover is het nog niet. Dit is een voorbereiding. Bij Zorgzaam is die bijeenkomst bijvoorbeeld al geweest. Ook landelijk gebeurt het. Maar iedereen moet wel weten wat er van hem of haar wordt gevraagd als het zover komt. En dat is dus nu nog niet het geval? Nee. Oké. Marieke, dankjewel. De inflatie was afgelopen maand 5,2%. Dat is de grootste stijging in 40 jaar tijd. De inflatie is mede zo hoog omdat de prijzen vorig jaar nog relatief laag waren door de coronacrisis en door de forse stijging nu van de energieprijzen. Maar verklaring of niet, de prijsstijging wordt gevoeld door de Zeeuwen. Alles is veel duurder geworden voor ons. Hè?
Dat merk ik zeker. Zeker de supermarkten. Normaal gesproken dan... ik ben maar alleen, dus ik ben ook een bepaald bedrag in de week kwijt. Maar dat is nu toch wel veel meer dan als ik anders kwijt was. We gaan ook extra dingen niet kopen, ja. Nou, kijk, je gaat gewoon... je maakt een briefje thuis en daar hou je je aan. Ik kijk gewoon wat er is en dan tweede gratis en dan kan ik weer weken vooruit. Vlissingen wil een waarschuwingssysteem op het strand dat badgasten waarschuwt voor gevaarlijke golven. Veroorzaakt door passerende schepen die vlak langs het badstrand varen. 2 jaar geleden werden nog 7 mensen het water ingetrokken door zo'n golf. Met het alarmsysteem wil de gemeente dit soort ongelukken gaan voorkomen. Het alarmsysteem is vooral bedoeld voor de momenten waarop er geen strandbewaking is, zoals in de avonduren. Voetbalclub Goes neemt aan het einde van het seizoen afscheid van trainer Kevin Hollander. De Beverlandse ploeg won onder leiding van Hollander nog geen enkele competitiewedstrijd en is hekkensluiter van de 3e divisie. Daarom vinden beide partijen het beter om na dit seizoen afscheid van elkaar te nemen. Voor Hollander vertrekt moet hij Goes dit seizoen nog wel zien te behouden voor degradatie. En Goes is overigens niet de enige Zeeuwse club die op zoek is naar een nieuwe trainer. Ook Hoek is nog op zoek na het plotselinge vertrek van Steven de Groot. En het is deze week even terug in de tijd bij het NK Dammen voor vrouwen in Zoutelande. Want al is het bijna 2022, ze spelen voor de titel van 2020. Door corona werd het kampioenschap 3 keer uitgesteld, maar nu kan het dan toch doorgaan. Eindelijk de slotakte voor ons als organisatie. Titelverdedigster Denise van Dam is er niet bij. Zij testte vlak voor het toernooi positief op corona. En daardoor maakt deze Daniela de Vos uit Tolen haar debuut. Dit NK kende dus een lange en moeizame voorbereiding. Maar volgens Walraven is het enthousiasme er niet minder om. Aan de dames zal het niet liggen, want die zijn elke ronde bereid om flink de strijd aan te gaan. En Jacqueline Schouten uit Haarlem gaat na 2 wedstrijddagen aan de leiding. Het NK duurt nog tot en met zondag. Je kunt hem gerust een man met een missie noemen, Adriaan Provoost uit Domburg. Gisteren presenteerde hij zijn plan voor een overdekte schaatsbaan in Goes. En nu zet hij alles op alles om die droom te verwezenlijken. Het eerste gesprek heb ik in 2017 heb ik dat gehad. Met de vertegenwoordigers van de Poel en de SCA om eens te vragen van ja, vind je het goed dat ik hier namens jullie clubs eens ga onderzoeken wat er wel en niet kan. En hoeveel uur heb je daar wel niet ingestoken? Heb ik niet geteld, maar heel veel. Schaatsen is voor mij een manier van leven. In de rest van Nederland kun je overal, in elke provincie is er een schaatsbaan. Behalve in Zeeland en dat steekt mij verschrikkelijk. Wij zijn niks meer en niks minder als de rest van Nederland. En ik vind gewoon dat Zeeland de beschikking moet hebben over een volwaardige schaatsbaan. En dat mag best wat geld kosten, vind jij? Ja, dat vind ik wel. Een ijsbaan in Zeeland kost veel geld. 9 miljoen voor de goedkoopste variant en 20 miljoen voor de duurste variant die Provoost in gedachten heeft. Een multifunctionele hal waar niet alleen geschaatst wordt. Er komen klimwanden, een indoor surfbaan en er worden concerten gehouden. En het moet in de zomer toeristen naar de hal trekken. Door te kijken naar de specifieke aspecten die onze provincie nu eenmaal heeft, zien wij mogelijkheden om met name in de zomer om daar in het leisuregedeelte een exploitatie neer te leggen, waardoor het geheel wel kostendekkend blijft. Eerdere pogingen voor een vaste Zeeuwse ijsbaan mislukten, maar Provoost is ervan overtuigd dat het wel kan. Eerdere pogingen, daar speelde heel veel emotie bij. En ik heb geprobeerd het anders te benaderen. Ik kijk alleen maar naar feiten en cijfers. En met name cijfers voor toerisme, die liegen er niet om. En daarom worden er ook zomerfaciliteiten aangeboden. Provoost heeft laten uitrekenen dat er 100.000 bezoekers per jaar nodig zijn om de hal rendabel te houden. Verwacht je dat te halen, die 100.000? Dat in de ervaring leert van andere ijsbanen dat niet direct in één jaar te realiseren valt. Maar je ziet meestal een jaar of 4, 5 en dan zit de ijsbaan op zijn verwachte bezoekersaantallen. En een werkgroep gaat nu bekijken of een Zeeuwse ijsbaan haalbaar is. En die groep met onder andere de gemeente Goes en de provincie komt morgen voor het eerst bij elkaar. In Zierikzee wordt hard gewerkt aan het nieuwe gebouw van het Pieter Zeeman Lyceum. De school lijkt aan de buitenkant zo goed als af, maar binnen moet er nog wel het een en ander gebeuren. We zijn nu in de aula. Hier is nog alleen beton te zien, maar dat wordt nog mooi bekleed en er komen kussens voor leerlingen op.
Die kunnen dus tijdens hun overblijf hier gewoon zitten en het gezellig hebben met elkaar. Deze trap is ook bedoeld als een tribune, zodat we hier presentaties kunnen hebben, ouderavonden kunnen hebben, mensen kunnen ontvangen. Het nieuwe Pieter Zeeman Lyceum begint serieuze vormen te krijgen. En dat moet ook, want de leerlingen van het VMBO, HAVO en VWO zullen hier volgende maand al door de gangen lopen. Ik vind het wel heel leuk dat het is wel wat nieuws. Als je kijkt naar het oude gebouw, daar merk je ook nu wel dat het wordt steeds ouder. De lokalen worden steeds, de plafond zie je dat er steeds meer scheuren in komen. En dan zie je dit en dan is het wel heel nieuw en heel verfrissend ook weer. Een nieuw schoolgebouw was volgens velen hard nodig. Vorig jaar augustus werd daarom de eerste paal geslagen. Nu, een kleine 1,5 jaar later, staat er dit gebouw. Met de buitenruimtes meegerekend kost het ongeveer 20 miljoen euro. Noodzakelijk dus omdat het oude pand zijn beste tijd gehad heeft, maar ook omdat dit de enige middelbare school is op Schouwen-Duiveland. En daarom vond ook de gemeenteraad heeft daarom destijds ook unaniem ingestemd om het geld hiervoor beschikbaar te stellen. Omdat het ontzettend belangrijk is voor Schouwen-Duiveland dat wij middelbaar onderwijs behouden op ons eiland. De afgelopen jaren daalde het aantal leerlingen van 1100 naar 820. Het nieuwe gebouw moet verdere krimp tegengaan omdat dit het onderwijs zou verbeteren. Op de tweede verdieping is bijvoorbeeld een leerplein gemaakt. Ik denk dat ik hier veel te vinden zal zijn. Leerlingen bepalen hier zelf welk vak ze extra aandacht willen geven. Het kan zijn dat hij gewoon over de hele basis gewoon zijn vakken wil versterken. Het kan ook zijn dat hij zegt, ik vind een bepaald vak toch moeilijker dan anderen. Daar ga ik wat meer tijd aan besteden. Maar we hebben ook leerlingen die zijn eigenlijk over de hele linie goed in alle vakken. En dan is het gevaar dat ze zich gaan vervelen in de lessen. En die leerlingen kunnen dan meer verdieping of verbreding van de vakken van hun interesse krijgen. Ik denk dat ik me voornamelijk ga richten op mijn beta-vakken. Dus voornamelijk mijn natuurkunde, mijn scheikunde, mijn biologie. Want ze lukken me gewoon. Alleen ik merk wel dat ik voor die vakken vaak net wat meer oefening nodig heb. Wil ik het echt goed begrijpen. Verder zijn er 3 verschillende praktijkruimtes waar alle benodigde apparatuur voor praktijklessen in komt te staan. Een van die ruimtes is deze keuken. En het is onze ambitie om dat tot een leerwerkplek te maken. Niet alleen voor onze VMBO-leerlingen, maar ook voor MBO-leerlingen. In samenwerking met de ondernemers op Schouwen-Duiveland. Die willen graag de leerlingen helpen om in het vak te komen. En wij kunnen onze leerlingen enthousiast maken voor het vak, omdat we juist in die samenwerking aan hun ontwikkeling werken. Eind december staat de grote verhuizing gepland. En als het goed is, gaan de leerlingen dan na de kerstvakantie in een splinternieuwe school hun lessen volgen. Ik denk dat het heel raar zou zijn als ik na de kerstvakantie in één keer in een andere school, in een hele ander schoolgebouw kom. Alles in één keer vol. Ik denk wel dat er echt weer een hele nieuwe energie, een hele goede sfeer zal gaan hangen. De zon had er lange tijd zin in, maar halverwege de middag gaf er toch echt de brui aan en werd het steeds meer bewolkt. Vanavond volgt dan regen en morgen wordt wisselvallig. Bij maximaal 6 graden, een krachtige wind en af en toe zon. En de dagen erna wordt het niet veel beter, maar wel zachter. Net zo'n beetje als ik dus. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond.